Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de bevolking van Curaçao in financiële en mentale armoede bevindt. Wie zegt dat? Sidney Bicho Justiana. Hij is directeur van de Stichting Studiefinanciering Curaçao en hij maakt zich grote zorgen over de mentale gesteldheid van de bevolking van Curaçao. Veel mensen leven in armoede, maar niet alleen financiële armoede, ook zijn mensen erg beperkt bezig, aldus Justiana. En dat heeft zijn consequenties, onder meer voor de jeugd, waar hij natuurlijk mee te maken heeft als directeur voor de Stichting Studiefinanciering. Er wordt enorm veel druk gelegd op de jongeren, wat ook weer voor stress zorgt en hij maakt zich zorgen over de ontwikkeling op Curaçao. Dat zegt hij vandaag in een interview met de Extra. Opnieuw man vanuit auto beschoten. De politie moest gisteren na een melding naar de hoek tussen Suffisant en Muizenberg bij de Caia Cartago. Daar was een man aangetroffen die onder vuur was genomen. Hij lag naast zijn auto in een plas bloed en werd opgemerkt door mensen die langs de wagen kwamen. De man verklaarde dat hij uit de wijk Mahuma kwam gereden en plots vanuit een voorbijrijdende auto werd beschoten. Een ambulance heeft hem direct naar de spoedeisende hulp van het CMC vervoerd. Een dag eerder, zoals u zich wellicht nog kunt herinneren, gebeurde dat ook met de man op de Cerro Fortuna-weg. Die stopte omdat hij dacht dat er iets aan de hand was met zijn auto en toen kwam er een andere auto voorbij en van daaruit werd hij beschoten. Ook hij raakte zwaar gewond en moest naar het ziekenhuis worden gebracht. De politie heeft beide zaken in onderzoek. Crisis in Centrale Bank, dat schrijft de Extra vandaag naar aanleiding van de situatie waarbij José Jardín van de ene op de andere dag van directeur van de Centrale Bank directeur van Banco di Caribe werd. De minister van Financiën, Javier Silvania, heeft vragen hierover gesteld omdat een toezichthoudend orgaan als de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten niet zomaar mensen van de een op de andere dag naar een bank kan laten gaan waar toezicht op is gehouden. Er is onderzoek gedaan binnen de Centrale Bank. De minister wil duidelijkheid hierover en financiële experts die vandaag in Extra aan het woord komen zeggen dat er daadwerkelijk moet worden gekeken naar de gevolgen van deze beslissing en het vertrouwen wat de mensen nog in de banken hebben. Dat geldt zowel ook voor de Centrale Bank. In die zin is er sprake van een crisis van vertrouwen, aldus de financiële experts. Opnieuw spanning onder personeel van de SDKK. Dat is een verhaal dat we vaker hebben gebracht. Spanning onder het personeel omdat er onduidelijkheid is om onder meer het sociale plan en het strategische plan. Hoe ga je om met vacatures? Hoe ga je om met het personeel? Dat is al 10 jaar onduidelijk volgens de vakbond APVO. Die hebben afgelopen dinsdag gesproken met de secretaris-generaal van het ministerie van Justitie. De minister van Justitie, Shelton Hato, is zelf momenteel in Rotterdam. Hij was gisteren in Rotterdam, hij is op werkbezoek in Nederland. En gisteren bracht hij een bezoek aan de haven van Rotterdam over het tegengaan van het invoeren van drugs. Als hij terugkomt zal hij zich ook volgens de APVO hiermee bezig moeten houden. Want de spanning onder gevangenenbewaarders is niet goed voor de hele sfeer binnen de gevangenis. En daarom moet er duidelijkheid komen over onder meer het sociale plan. 2 illegalen opgepakt op bouwplaats. Dat gebeurde gisteren in een actie van het multidisciplinaire team met leden van SVB, SOAW, BAP, MEO, de politie. Allemaal waren ze aanwezig bij de Willem Leesstraat, waarbij wordt gewerkt aan een appartementencomplex. En daar zijn 2 mannen, ongedocumenteerde mannen, aangehouden. En volgens de politie of volgens het multidisciplinaire team valt het op dat mensen zeggen dat ze ingeschreven zijn bij de Kamer van Koophandel als zeg maar zelfstandigen, hè, dus de mensen die werken op die bouwplaatsen, maar ze kunnen daar geen bewijzen voor overdragen. En als ze dan ook geen verblijfspapieren kunnen overdragen, worden ze meegenomen. Verschillende containers zijn opengebroken. Dat heeft de politie gisteren in eerste instantie bij Scherpenheuvel gezien. Daar hebben onbekenden een container opengebroken en ze zijn er met allemaal spullen vandoor gegaan. Allemaal spullen die kunnen worden gebruikt voor bouwwerkzaamheden. Daarnaast was er ook bij een container op de Cerulora-weg
zijn 2 containers opengebroken en daar zijn ook allemaal spullen meegenomen. Onder meer verschillende machines die in de bouw worden gebruikt. Dus het lijkt erop dat de mensen spullen wilden stelen waarmee ze zelf in de bouw konden gaan werken. Bij de Ceruloraweg zagen ze de politie alleen nog maar 2 opengebroken sloten op de grond liggen. De rest was allemaal meegenomen. Er zijn spullen natuurlijk achtergebleven, maar waardevolle spullen zijn meegenomen. Dan was er gisteren een brutale overval op een juwelier op Sint Maarten. Dat gebeurde iets na 5 uur 's middags. Toen kreeg de centrale meldkamer van de politie in Phillipsburg een melding over een overval bij Splash Jewelry. Dat bevindt zich in de Simpson Bay Resort. 3 gemaskerde verdachten, gekleed in donkere kleding, arriveerden ter plaatse in een voertuig waarmee ze opzettelijk de voordeur van de juwelierszaak ramden om toegang tot het pand te verkrijgen. Tijdens het incident werd de eigenaar van de winkel aangevallen en met een breekijzer op het hoofd geslagen door een van de daders. De spoedeisende hulp was snel ter plaatse. De verdachten zijn er met een onbekende hoeveelheid sieraden vandoor gegaan en ze zijn dus gevlucht. De politie is hard op zoek naar mensen die iets hierover kunnen vertellen en ze zijn op zoek naar de daders. Er is een video die je nu ziet, maar er is ook een andere video op sociale media gebracht van een overval op een juwelier met veel meer betrokkenen. Lijkt erop dat dit niet de video is van de overval gisteren op Sint Maarten, maar dat eerder heeft plaatsgevonden en we weten niet waar precies. Dit was het belangrijkste nieuws, de eerste 7 berichten. We gaan over naar een break, zijn zo bij u terug voor veel meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Dick Advocaat blijft aan als bondscoach van het team van Curaçao. Tenminste, tot het eind van het jaar. Dat heeft het team van de Curaçaose Voetbalbond laten weten. Dick Advocaat blijft in ieder geval tot het eind van het jaar samen met zijn team aan om de kwalificatiewedstrijden te leiden die ervoor moeten zorgen dat Curaçao naar het WK in 2026 in Amerika, Mexico en Canada kan gaan. De contractondertekening is vandaag bekendgemaakt. René Herdé is benoemd tot minister en dan hebben we het over Aruba. Hij is gistermiddag beëdigd als minister van Infrastructuur, Energie en Telecommunicatie. De eerste 100 dagen van de regering van Mike Eman, de AVP Futuro-regering, was zonder minister van Infrastructuur, Energie en Telecommunicatie. Mike de Mesa is de beoogde minister daarvan, maar er zijn nog steeds problemen met de screening. Herdé moet eigenlijk gevolmachtigd de minister van Aruba en Nederland worden, maar hij is dus nu tijdelijk even minister van deze post. En de bedoeling is dat als de Mesa eenmaal is beëdigd, dat hij het dan overneemt en Herdé naar Nederland gaat. René Herdé is een ervaren kracht in het Arubaanse politieke leven. Geboren in 1951 is hij al met pensioen, maar zegt hij, dat is toch geen belediging om met pensioen te gaan. Hij kan nog ook gewoon werken als minister. Dan is er dringend financiële steun nodig voor de natuur op de BES-eilanden, dat zegt het Wereld Natuurfonds.
In een rapport, De Staat van de Natuur, wordt gezegd dat de natuur van de Besseilanden in een matige tot zeer slechte staat zich bevindt. Daarom is er volgens het Wereld Natuurfonds minimaal 300 miljoen euro nodig voor bescherming en herstel van de natuur en ook voor verbetering van de milieu-infrastructuur. Ze doen een beroep op de Nederlandse regering om dat geld daadwerkelijk over te maken. 150 miljoen euro voor directe natuurbescherming en nog eens 150 miljoen euro voor het verbeteren van milieutechnische voorzieningen zoals afvalwaterverbranding. Dan gaan we nog even naar de CARICOM-bijeenkomst in Jamaica, waar minister-president Gilmar Pek-Pisas aanwezig was. Die heeft aangegeven dat Curaçao bereid is om samen met de CARICOM-lidstaten belastingverdragen te sluiten ter voorkoming van dubbele belasting en het tegengaan van belastingontwijking. Deze verdragen zullen betrekking hebben op inkomstenbelasting, winstbelasting en vermogenswinstbelasting. En volgens Curaçao is het belangrijk om fiscale belemmeringen weg te nemen om handel en investeringen in de regio te promoten. En minister-president Pek-Pisas kijkt terug op een hele vruchtbare deelname aan de CARICOM-vergadering. Dan gaan we naar Aruba. Even terug, iets heel anders. Denzel Dumfries, topverdediger, Inter Milaan. Die heeft ook Arubaanse roots en die was even op bezoek. En die heeft 60 professionele voetballen aan de Arubaanse Voetbalbond gedoneerd. Hij wil hiermee de lokale clubs ondersteunen. De verdediger keerde terug naar Aruba na zijn deelname aan de World Cup met Inter Milaan. En hij werkt samen met de Arubaanse Tourism Authority aan een inhoudelijk project over wat het eiland voor hem betekent. Hij keert graag terug naar Aruba. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want Guatemala, de marine van het Guatemalteekse leger, heeft een half onderzeeër onderschept in de Stille Oceaan die 2200 kilo drugs cocaïne vervoerde. Er waren 3 bemanningsleden en die zijn ook natuurlijk aangehouden, 2 Colombianen en een Ecuadoriaan. Bij de inspectie werden 110 zakken cocaïne geteld met elk 20 pakketten van 1 kilo. De herkomst van het vaartuig is niet vermeld, maar de actie van de Guatemalteekse marine werd succesvol afgesloten en de autoriteiten laten weten dat ze alles eraan gaan doen om drugssmokkel tegen te gaan. In 2024 is in totaal 18,2 ton cocaïne in beslag genomen. Internationale drugskartels gebruiken Centraal-Amerika als brug voor de cocaïnesmokkel naar de Verenigde Staten, dat als bekend de grootste gebruiker van deze drugs wereldwijd is. Wij houden het nieuws voor u in de gaten en dat doen we morgen weer. Ik hoop dat u er dan bij bent. Tot ziens, dag, het beste.